Niet alleen alle zegen komt van boven, ook het steenmeel komt van boven. Over steenmeel later meer. Steenmeel is bedoeld, Daan, om de bossen beter te maken, want het gaat slecht met de bossen. Ja, het gaat heel slecht met onze bossen. En met name hier op landgoed de Hamert. We staan hier eigenlijk op een rivierduin. Hè. Dus in de laatste ijstijd is het zand uit het Maasdal is hier opgeworpen. En dat is heel arm zand. Ja. En we zien eigenlijk hier dat het helemaal niet goed gaat met die eikenbossen. Waar zien we dat aan? Je ziet het eigenlijk aan de kronen van die eikenbomen met name. Zo'n 20 jaar geleden trok onze beheerder aan de alarmbel, want die zag dat hier iets niet pluis was. En toen zijn we dat eigenlijk nader gaan onderzoeken waar dat dan mee te maken zou kunnen hebben. Ja. Als je naar die kronen kijkt, het hoort eigenlijk echt een gesloten kronendek te zijn. Ja. En dat is het absoluut niet. Je ziet een mooie blauwe lucht, maar dat hoeft niet. Nee, dat willen wij in het bos net niet hebben, Okay. inderdaad. Dus ja, de beheerder die trok aan de alarmbel en we zijn dat nader gaan onderzoeken. En wat je eigenlijk ziet op die rivierduinen is dat zand dat bevat heel weinig voedingsstoffen. En dus die kringloop van dat strooisel, die bomen die laten hun bladeren vallen. Dat wordt op een gegeven moment omgezet in de bodem. En dat zijn dan weer nieuwe voedingsstoffen voor die bomen. Die is hier ontzettend belangrijk. Ja. En die is hier verstoord. Want hoe ziek zijn deze bomen? Ja, heel erg ziek eigenlijk. Ze liggen echt bijna aan het infuus. We zijn in de bodem gaan kijken wat er met die bodem aan de hand is. En daar zien we eigenlijk dat die bodem zo ver verzuurd is dat die strooisellaag, die bladeren die boom laten vallen, dat die niet meer goed kan worden omgezet. Ja. Dus die kunnen niet meer worden omgezet in nieuwe voedingsstoffen voor die bomen. Waar ligt dat aan? Verzuring? Verzuring, Stikstof? dat heeft te maken met stikstofdepositie inderdaad. Tel daarbij op die droge jaren die we hebben gekend de afgelopen 10 jaar. Ja, die combinatie maakt het dat die bomen het op dit moment gewoon heel erg zwaar hebben. Ja. En als er niks gebeurt, dan zijn deze bomen ten dode opgeschreven. Ja, dit zijn echt wel de eerste serieuze tekenen dat we hier over enkele tientallen jaren dadelijk geen bos meer over hebben. Ja. En dat is ook de reden dat we zijn gaan ingrijpen. Nou, je ziet hier inderdaad met name blad van eik. En op die droge zandgronden groeiden vroeger echt wel veel meer soorten dan alleen die eik. En ja, wat wij als mens hebben gedaan, wij zijn die bossen gaan omvormen destijds. Ja. En we hebben daar eik ingebracht met name en grove den. En die grove den was nodig voor de mijnbouw. Ja. En die twee soorten, daar zie je dus dat bodemleven er heel veel moeite mee heeft om dat te verteren. Nou, eens kijken wat we aantreffen. Kijk. Bewijs geleverd? Bewijs geleverd, ja. Jij ziet hier eigenlijk dat strooiselpakket, dat is allemaal onverteerd materiaal. Ja. En je hoopt hier eigenlijk net daaronder in die zone, onder dat strooisel, hoop je bodemleven te zien. Dus Ja, wormen en schimmels, Beestjes. beestjes die aan de slag gaan met het omzetten van dat strooisel. Ja. Maar omdat die bodem hier zo zuur is, met name ook door die stikstofdepositie, vinden die bodembeestjes het hier eigenlijk helemaal niet prettig vertoeven. Ja. Wat is zuur? Wat is zo zuur? Zo zuur, dan moet je denken aan azijn, gewoon keukenazijn, wat thuis op de aanrecht staat. Ja. En, daar houden die bodembeestjes, die houden daar helemaal niet van. En daarbij helpt het ook nog eens niet mee dat hier die strooisellaag met name uit eikenbladeren en iets verderop uit de grove dennennaalden bestaat. En die grove den met name, die zorgt dat die bodem nog verder verzuurt. Zo krijg je eigenlijk een opeenstapeling van negatieve factoren die ervoor zorgt dat die bodem steeds verder achteruit gaat. Ja, wat je het liefst wil zien is dat die strooisellaag een stuk dunner is. Dat je dan eigenlijk een dikkere laag krijgt met humeus zand. Dus omgezet strooisel in voedingsstofrijk materiaal. En daarna pas die uitspoelingslaag krijgt. Ja. Dus maatregelen nodig. Ja, er zijn maatregelen nodig. Ja.